van gemak. Het is high quality. Wat zeggen ze ook weer eens aan het einde van de regenboog? Pot met goud. Juist! Hey. Oh, juist! Maar aangezien de regenboog aan allebei de kanten weer in het wolkendek verdwijnt, 50-50 hè? Ik voel een hele filosofische aflevering aankomen. Wat is dat zeker? Ja, ik weet het Een niet. aflevering waar ik dan ook in zit. Ja. En dan filosofisch. Ja. Gek jonk. Kijk, hoe hoor ik dat uit? Goedemiddag. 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 Goeiedag. Werd ze weer weer zien? Ja. Ja? Wie wordt er getriggerd door de garagedeur? Ja. Want het is namelijk wel het is een hele aparte. We hebben er heel even nog stond te kijken. Ja. Het is niet zomaar een garagedeur Nee. waar iets op geplekt is. Nee, het is airbrush. Het is high quality hè? Ja. Ik zal even de brand naar bielen. Dat is de airbrusher. Nee, dat had ik wel met een collega toen gemaakt. Ik roep hem even de bier. Ja. Dat is beneden. Gerard? Wat zei ze nou? Gerard heeft het met een collega gemaakt. Dan zou Gerard misschien van de scharnieren zien en de collega van de airbrush. Ik vind die scharnieren ook wel leuk. Zet hem nog maar weg. Oh, Ja. Hey Gerard! Kijk, de man ziet er ook goed alsof we het klussen in het bloed heeft. Ja, hij zegt Ja, dat we willen we. zeker op. Ja, want het ganse huis is under construction geloof ik hè? Nee, Ja, niet van de gans. garage. Oh, wat is ze precies aan het doen? Nu daar op de garage. Ja, aan de achterkant. Aan de achterkant. Hé, maar vertel eens van de... En wie is dat dan? Hallo. Hoi, De hulpkluster, de hulpkluster. de hulpklusser. Hulpklusser. Hé, maar vertel eens, wat is het idee achter... Ja, gewoon. Ja, die pot. Ik ben de pot code aan het zoeken, hè, maar Hadden we het net ook ik heb over. hem niet gevonden. Nee, ik denk proberen eens, maar het wil niet lukken, hè. En toen hebben ze hem maar aan allebei de kanten in de wolken laten Ja. verdwijnen. Ja, En dan moeten de lui maar bedenken van, wordt die pot met goud... Ja. Maar waarom een regenboog? Ja, waarom een gewoon witte poort? Ja, dat klopt. Ja. Maar tussen een witte poort en een regenboog zit nog heel veel water in de Maas, hè? Ja? Ja, weet ik niet. Ja, we gaan een leuk idee in der tijd. Dat is al wel heel lang, hè? Nee, echt hoor? Een jaar of Veel de kinderen. even kijken. Voor de Ja. kinger? Ja, ja, op 30. Nee. Nou Goeie ja. kwaliteit. God me ja zegt, het ziet er goed alsof er de vorige week ingang is. Nee. Nee, een jaar of 28, 30 zal die. Ja. Goh. Daar kreeg je vast veel reacties op. Nee, valt met. Ja, toen nog tijd. Maar nu is er iedereen gewend aan. Ja, en het is een doorlopend struitje, hè? Dus Ja, als nu hij al. niks te zoeken is, dan reist hij... Ik heb misschien Nu al, het is... Vroeger wordt een racebaan. Toen wordt hij open, dus dan gingen ze daar af voor hier de voorrang te krijgen. Ah, ja. Dus dan, op een gegeven moment is dat toegegangen. Dat wordt toch wel een heel stuk rustiger. Hoe lang geleden hebben ze dat afgesloten? Een jaar of 5. Ik weet het niet. Nee, langer. veel langer. Ik heb Ik geen weet nog wie idee. naar daartoe gegaan is. Zou niet weten. En toen was het Wie, hoe ze in één keer ja, op een wacht, ton meer weer, denk ik, of niet? Nee, ga ook niet. Hier achter de weg is er dan even drukker geworden. Ik denk wie de weg opnieuw gemaakt is toen. Ja, en de stoplicht die ze Ja, wie die stoplicht is gekomen, Ja. is dat toen nog afgesloten. Ja. Dus dat is toch wel... Hier is het rustig, man. Daar Ja, is ja, of het 15. ja. minder. Hmm, Dit weekend wordt lekker, of ja, rustig. Toen hebben ze nu de wegdek gelegd. ik zag het. Dus toen wordt er afgesloten. Maar ja, hij is wel het geluid van de machine, maar wel veel, ja, geen verkeer. Dus dat wordt wel lekker. Ja, dan denkt ze in één keer van, oh ja. Ik ken dat. Nou ja, Wie van u is van Deteren? allebei eigenlijk. Ik heb een paar jaar, ik ben als 4-jarige naar Zuster gegaan en toen heb ik hem leren kennen en toen ben ik weer teruggekomen. Ik ben van aan de kant van de weg. De gast als 4-jarige hebben ze hem leren Nee, kennen. ik ben als 4-jarige naar Zuster gegaan. Maar zo toen is kostte ons wel, hebben we machines ons gezien. Als we Ja. aan het spelen worden op de straat, want toen kostte we op de straat spelen. Oh. En toen ben ik naar Zuster gegaan en heb ik hem leren kennen en wie is 22 geworden, ben ik hier teruggekomen. Ja, ze hebben mij genomen. Ja, hij is Nee, van ik die ga. schijn de straat over, dus zijn man woont hier. Dus, en ik woon van hier over de weg heb ik gewoond. Dat is mijn geboorte. Richting Baakhoven? Ja. Ja.
Toch niet dat eerste hoestor? wat Nee, er dat direct- boerderieke. nee, dat Daar ligt klein zo'n kleine boerderieke, boerderieke met luxe, veerde daar ben ik hoes. van. Oké. Ja, dus. Goh, dus dan heb je echt wereldreizen gemaakt om uiteindelijk op het beloofde plekje terecht te komen. Ja. Heel niet hebben we gereisd. Nee, we zijn gewoon kort bij toes gebleven. Hey, en even zonder namen te nemen, want want we mogen geen reclame maken. Nee, dat snap Nou, ik. heeft Dat snap ik. een nostalgisch voertuig op die een trui stond. Ja. Is dat gewoon omdat ze het een leuk truitje vond of heeft ze iets Nee, met dat dat is soort... van het werk. Oké. Oh, en dan... Nee, dat Nee, heeft dat toch niks hoort- mee te dat maken. hoort niks mee te maken. de Maar zit ze- paar bazen ervoor. Ah, oké. Maar dan zit ze wel in de autobranche? Ja. Met Ja, ja. wie heet het? Het spuiten van auto's? Ja, carrosseriewerk. Ja. Ja, ja. Ja, die herstelste deuken die anderen erin Ja, rijden. ja, dat is de bedoeling eigenlijk. Is dat leuk werk? Ja, ik vind van wel. Is dat ook werk waarvan ze... Ik kan me dan voorstellen, als ik dan aan zo'n auto moest beginnen, ik zou pas tevreden zien als de auto er weer uitzoekt, zoals ik hem dan geer zelf ook als mijn Ja. eigen auto zou willen. Inderdaad. Ja? Ah, dus Zou je wel zelf een ook met willen. passie voor zijn werk. Ja. Zo is het zelf ook willen, ja. Logisch eigenlijk, hè. En was ik vroeger al met uitjes Ik bezig? ben wel altijd met auto's geweest. Ik heb er alleen niet voor gestudeerd. Waar is er wel voor geleerd? Gerard? Eigenlijk voor elektricien en dan bank werken. Machinebank werken. Heb je er ooit En ook auto's wel in geweest, gewerkt? hobby. Ja, ja. Ja. Ik heb 10 jaar in gewerkt. Ook als hobby? Dus daar is Auto's een is gewoon rijbank in de hobby. garage Ja, stond. daar staat hij. Nee, daar is het En de niet. groene aan de overkantjes van de zoon. De groene? Ja, dat is van de Ja, zoon. Ja, dat heb is ik een net al andere gezien. Ja, dat is van de Ze zon. hebben een beetje dezelfde hobby als de pap. Die woont toch? Nee, dat woont Nee, de man. dat De woont, schoon man. Sam, hem zijn De man. man woont daar. Dus dat is ons extra parkeerplaats. Heel slim, Nou ja, heel slim. Ja, nou, dat is Ah, de dus- bedrijfswagen. Hè. Dat is, ja, dat is gewoon de kluswagen. De kluswagen. Ja. Van een bepaald merk? We ook nee, even niet een... deze, nee? deze is gewoon net voor. Nee, we hebben al heel veel auto's gehad. Nee, deze is gewoon net voor de auto. Hè. Maar ben je dan ook heel druk bezig geweest in al die jaren aan eigen auto's met plaatwerken en... Nee, eigenlijk meestal niet. Nee? Nee. Dus, Nee, want dus ik daar heb, is ook nog wat aan hem in het hoeshallen. Je zit niet Als het altijd nodig in, is wel, als het nodig is wel. je zit niet altijd in de garage in zijn Nee, mancave. nee, nee, en, nee. oké. En wat is dit? Ik werk sinds 3 maanden nu bij een bakkerij. Ik heb eerder altijd in een magazine gewerkt, maar ik werk nu bij een bakkerij. Oh, Maar we hebben vakantie. lekker. Ja, Want je hebt de kinderen op een leeftijd dat... ja die zijn allebei dan wisten ze toe, niet meer zo. van de Ja. schoolvakanties Ja. afhankelijk. En dan kan ze Oh, dat lekker kan we gaan door. boet het seizoen vakantie. Maar we hebben nu eigenlijk gewoon stay-home vakantie. Ja. Hoe lang? 3 3 weken. weken. 3 weken. Ja. 1 klus weg en dan... Ik wil er toch nog gaan wandelen, fietsen. Gaat van Limburg zijn en alles. Maar ook van het hoes. Dus je Ja. gaat niet Ja, ja. ergens op een camping Nee, staan nee, of... nee. dit jaar niet. Dit jaar niet. Want wat ziet je normaal gesproken wel mensen van de... Griekenland. Van Griekenland. Ja? De laatste jaren wel. Ja. Ja, de laatste 6 Met jaar. de Kenjer, Griekenland. met de Kenjer gingen we nog... De ja, campings. met de caravan altijd. Meestal hier in... Door Griekenland. Nee, hier Hier in in Nederland Nederland. altijd lekker van de regen genieten. de laatste jaren naar Frankrijk. Ja, nu, de mannen met gewoon, nu... Kennen Oh, we hebben hier weg. Ja. En wie duk ziet je al in Griekenland geweest? weet niet. Bestel kwijt geraakt hier. Ja. Ja? Ja. Al dus duk. Een stuk of 6 Dekker, keer. ja. Dukker. Ja. En dan altijd nog dezelfde plek? Nee, Nee, altijd. nee, we zijn wel één beetje plek rondtrekken, hè? in de Peloponnes, dat gewoon heel gereden. Daar is een bovenaan met de vrouw gewoon de hele keer. En daar zijn we ook al een paar jaar met gegaan. En dat is, ja, is een beetje als toeskomen. Dus volgend jaar hebben we gepland gewoon met de kinderen er. Aha. En die zien door nog nooit geweest Nee, op die plek? Nee. En we zijn nu al een paar keer ook geweest. Ze gingen naar de Peloponnes, dus we gingen weer rondreizen. En dan eindigen we dan ook weer in het dorpje. Dus Van het land zijn, hè. Ik weet dat heer Gerard is dichtbij. Lisette. Lisette, probeer eens onder woord te brengen van wat er zo bijzonder is aan de Peloponnesos dan. Ik vind gewoon de omgeving, de roeheid, de berg, ja, het klimaat, ja, lekker warm. En ik kan er toch ook prachtig wandelen. En de lui zijn heel vriendelijk en het eten is super. Dus
Is van dat, Aams. en dat is een dorpje, zegt ik, waar het massatoerisme nog niet heeft toegeslagen? Daar komen de Grieken op vakantie. Ah. Daar komen ook Nederlanders en Engelsen en Duitsers, maar het is nog niet zo massaal. Oké. We proberen ook immer een beetje te gaan hoe het niet massaal is. En dan komen ze ook in contact met de locals? Ja. Met Hanja en Vuurt. Ja. Ja. Nou kan het schoon, hè? Ja. Ja, ik ken het Ja. gevoel. En dat is ook heel avontuurlijk avond met de auto als ze er rondrijdt. Dan komt Ja. ze ook op weg, dus ze zet het om Tom Rie door en dan denkt ze van hier is eigenlijk geen weg. Dus hij vindt dat minder erg. Ik vind dat, voor mij is dat af en toe gaat te spannend. Ook Maar, dat herken ik. maar ja, we vinden het gewoon heerlijk toch. Ja. Oh, wat fijn. Ja. En wanneer staat het volgende bezoek En, gepland? de bedoeling is april volgend jaar.